Kim van Hoof uit Remun is afgelopen weekend in de prijzen gevallen bij het grootste kappersgala van Nederland, de Coiffure Awards. En de winnaar is... Landelijk succes voor kapster Kim van Hoof uit Remun. Kim van het Hoof, Afgelopen weekend won het de Coiffure Award in de categorie Young Talent. Een hele delegatie van Hair & Beauty Marijke Paradiek en Masneel was afgereisd naar het speciale gala dat werd gehouden in Hilversum en gepresenteerd werd door Eva Jinek. En niet voor niks, want aan het einde van de avond bleek dat de jonge kapster uit Remun dit jaar werd uitgeroepen tot het grootste kapperstalent van Nederland. Je krijgt een kus ook nog van Bernie. Dan gaan we op. Dankjewel. Kim, je zei net, ik tril helemaal, maar je voelt waarschijnlijk nog veel meer. Je hoorde net de fantastische woorden van het juryrapport. Wat betekent het voor jou? Ja, heel veel. Ik had het echt niet verwacht. Ik tril helemaal. Dat mag. Ik had het niet verwacht, maar ik vind het heel mooi om te horen. Ik ben heel blij mee. Eenmaal terug in de kapperszaak Neel kan Kim het nog amper geloven. Nee, eigenlijk niet. Nee, eigenlijk niet, nee. We waren bij de Coiffure Award met het hele team. En toen ben ik eerste geworden in de categorie Young Talent. Dus dat was een hele ervaring. Heel spannend. Maar wel echt gewoon leuk. Ik kan het nog steeds niet bevatten. Dus, Wat ging er door je heen toen ze jouw naam noemden? Zoveel, ik kan het niet eens niet meer benoemen. Ik kwam ook teruglopen en ik zei tegen mijn collega's, ik zeg, wat heb ik allemaal gezegd? Wat is er gebeurd? Ik wist het niet meer. Ja, gewoon amazing, hè? Gewoon een van mijn talentjes, onze leerling Kim, die wint gewoon de Young Talent Award. Nou, hoe trots kan ik daarop zijn? Echt. Je bent zelf ook al eens winnaar geweest van zeg maar, de grote Coiffure Award. Dus je weet hoe dat voelde om op zo'n podium te staan. Ja, ik zeg die euforie, wat je dan voelt, die is gewoon, dat spoelt helemaal door je hele lijf. Hè? Dat gaat nergens meer over. En ik denk dat Kim datzelfde heeft gevoeld. Het is de bedoeling dat je een modebeeld neerzet, dus een serie foto's. 4 foto's maak je, het ligt eraan welke categorie je in zit. Ik wou gewoon iets neerzetten wat draagbaar is, maar toch Coiffure Award waardig is. Dus waar wel iets extra's bij zit. Styling, alles, fotografie, alles is hier in de salon gebeurd. Dus toen hebben we de mooie plaatjes neergezet. Je ziet natuurlijk wat je maakt, je ziet dingen voorbij komen en je maakt moodboards, je verzamelt dingen wat je mooi vindt. En dan, je ziet wel vaak, wij kappers kunnen er inspiratie uithalen. Mensen die geen kapper zijn, die denken, nou wat is dit nou? Dus, ja, maar het is wel, ja, je moet wel iets neerzetten waar inspiratie uit van gehaald kan worden en waar je dan weer wat van kan maken eigenlijk. Voor mij was het nog belangrijker om te laten zien van oké, je begeleidt jonge mensen en wat daar dan uit voortkomt. Ik denk, ja, als het niet meer alleen maar om mijzelf draait, maar juist om het doorgeven van, ja, daar ben ik misschien nog veel blijer mee. Trots? Jawel, jawel, stiekem wel. Ja, het is de Oscar onder de kappers. Dat winnen, ja, opent vele deuren. Maar ik heb haar aan de ketting gelegd, hè, dus... Ze blijft nog wel hier. Ja, zij gaat niet zomaar weg. Nee. Dit mag je houden, hè? Ja, ja, dat is hem. Leuk, hè? Ja. Gefeliciteerd. Dankjewel.